Het gaat net goed met de trekvogels en de briedvogels in het Waardgebied. En ook de visk staan bjork het achteruit. Aanleiding genoeg van Nederland, Duitsland en Denemarken om vanmiddag in Ljout een nieuw verdrag te sluiten voor het beter beschermen van het waard. Onder leiding van minister Carola Schouten waren de drie landen het juridische hoe de volgende doel. Zorgen voor de vogels, trekvogels, broedvogels. Zorgen voor de vissen, dat ze ook weg kunnen trekken. Maar bijvoorbeeld ook het verminderen van plastic in het algemeen. Maar dat geldt natuurlijk zeker ook voor het Waddengebied. Het effectief beschermen van het wraaderfgoed zal alleen slagen in gearwerking met de bewoners en de bedrijven in het gebied zelfs, zeggen de drie ministers. Ik denk dat juist de mensen hier in het Waddenzeegebied het beste weten wat er nodig is. Daarom hebben we die samenwerking niet alleen tussen de landen, niet alleen tussen Denemarken en Duitsland nodig. Maar we hebben ook de samenwerking met de lokale overheden hier nodig. Met de mensen die hier wonen, die hier leven en ook de bedrijven. Want we moeten dit echt met elkaar doen. Met elkaar de schouders eronder zetten. Om op die manier te zorgen dat het Waddengebied het unieke gebied blijft dat het wereldwijd is. De drie landen werken al tientallen jaren in het Waardgebied en dus bjorkt de natuur achteruit. Maar de drie ministers willen haar net bij die achteruitgang lezen. Het is niet vanzelfsprekend dat we al die doelen allemaal halen. Dat hebben we van de week denk ik ook gehoord van verschillende partijen. Maar daar mogen we ons niet bij neerleggen. We kunnen niet zeggen dan stoppen we er maar mee. Nee, dan moeten we juist zorgen dat er weer meer actie wordt ondernomen om te zorgen dat die Waddenzee echt het werelderfgoed blijft wat het is. En dat is een fantastische titel.